Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor de Leo Sun Moon and Rising Sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive alignment to energy. We gaan even kijken, dit is de vierde week van de maand van april 20 tot eind met 26. Nou, ik zie sommige van jullie zien niet de waarheid over een vrouw. Niet de waarheid over een vriendinnetje. Whatever the issue en de situatie is. Je ziet niet dat een vrouw is niet eerlijk en oprecht. Dus open up je ogen, mannen. Een vrouw is niet eerlijk en oprecht. Now, we see some health issues en some situatie waar meestal van jullie is, maak je zorgen over je health, loslaten. Ik zie dat sommige van jullie gaat even de waarheid zien over een vrouw dat is een waterman, een weeskal of een tweeling. Dit is een vriendinnetje of een vriendin. En je gaat echt de waarheid zien over wie this person is. En dat this person have een geheim, een oud geheim en het komt boven. Ik zie dat je boss, sommige van jullie, je boss heeft gezien some deceptive situatie of mensen in de markt have some deceptive situatie gezien bij jullie Leo's. Whatever the issue is, ik zie dat informatie komt uit over jullie Leo's in deze week. Now, ik zie dat sommige van jullie pensionaar mensen is in je hoofd en zit na te denken, moet ik iets van mezelf gaan starten? Moet ik nog steeds doorgaan? Of moet ik iets van mezelf gaan starten? En ik zie de waarheid komt op hoe dat gaat even gebeuren. Ik zie die energy dat sommige van jullie dat was in zaken of deze man. Je bent in een relatie met deze man. Ik zie dat je realiseert dat de waarheid over deze zakenman is boven water gekomen. En zijn logens en deceptiveness, zijn geheim, is ook uitgekomen over wat hij heeft gedaan en de deceptiveness, hoe hij heeft gespeeld met een issue en een situatie. Ik zie, Leo's, dat het is een beetje verdrietig. Vanwege dat sommige van jullie Leo's hebben iets gedaan in het verleden. En nu komt het boven water. En nu, ik zie dat ook als daar was some help of some nieuwe start dat zou komen. Het gaat niet lukken, omdat het zoiets is. Je ging door met hetzelfde deceptive ding. Ik zie dat sommige van jullie mannen, je mist je vrouw. Je hoopt dat het was niet hoe het is. Je had gehoopt dat je vrouw zal beter voelen. En het is niet gebeurd, oké? Ik zie verdriet voor sommige van jullie mannen. Ik zie liefde voor jullie werk. Als jullie zit voor jezelf te werken of je werkt op de werkvloer. Ik zie dat mensen zie dat ze laten even zien dat ze waarderen je. Ze waarderen je voor je werk en wat je doet en voor wat je staat voor. Ik zie whatever de situatie is, sommige van jullie mannen mourn en in verdriet over je vrouw. In verdriet over dat je ziet geen genezing voor je vrouw. However, this issue en situatie komt op. Ik zie dat je ziet geen genezing voor je vrouw. En je hebt opgegeven, zeg maar zo. Nou, met die energie van de liefde, ik zie dat sommige van jullie komen achter dat je liefde is vreemd geweest. Dus, however, ja, ja, Mr. Lover is vreemd geweest en somehow het gaat even terug naar je ogen in deze week. Dat sommige van jullie zien iemand, hij is vreemd geweest en het komt terug naar jou naartoe. Duidelijke communicatie is wat komt op. Ik zie sommige van jullie krijgen om te horen dat een ziekte, iemand is ziek en ik zie dat je weet niet hoe
het komt uit, er is conflicts, de conflicts is over. Maar sommige van jullie zijn gewoon ziek van de conflicts. Het is zo, het says, alsjeblieft, dames en heren. Ik heb genoeg hiervan. Dus dat was heel veel conflicts, whatever the conflicts is, that was creëerd. Ik zie dat jullie staan op en zeggen, nou, laat het even, ik step hiervan. Dit is genoeg voor mij. Ik kan niet tekenen dus. Ik vind het gewoon deceptive. Dus sommige van jullie hebben echt gehoord over een ziekte van iemand. Een ziekte dat gebeurt of is gebeurd tegen iemand anders. Dat krijg je om te horen. Nou, dit is een belangrijk ding vanwege doordat sommige van jullie kennen deze power couple. Now, whatever it is that jullie hebben deze power couple tegengewerkt. Zwaar tegengewerkt. Whatever dat is gebeurd, je hebt deze power couple zwaar tegengewerkt. Je hebt gecreëerd heel veel deceptiveness over deze power couple. En now, deze couple staan sterker over jou. Die blijft samen. Zo is jullie wil deze couple kapot maken. Het is niet gelukt en het gaat niet gelukken. En ja, dat is, however dat speelt. It's jullie, Leo was either verliefd op de man of verliefd op de vrouw. Je probeert ze tegen te werken. Het is niet jou gelukt. 2 energy. Kaart 1 en kaart 2. Now, whatever the issue is en de situatie is, ik zie de energie van de moon. Het is goed te gaan even luisteren naar de moonlezing, omdat dat gaat je even geven meer informatie voor deze week. De energie van de moon komt op en dat is het voor iemand dat luistert naar deze lezing. Ik ga even luisteren naar de moonlezing voor de Leo, om te zien wat komt op. Dan ik zie beschermd je treasures. Dus sommige van jullie, soms zie je niet dat je hebt iets goed in je leven. En het is de universe wil zeggen, hey, kijk eens even, je hebt iets goed in je leven, bescherm dit. Oké? Ik hou van jullie en ik zie jullie volgende week.